In Breskens is een vliegtuigbom ontmanteld. En bij Oostburg is de 500-ponder tot ontploffing gebracht. 3, 2, 1. Maar waarom zo'n kleine plof? Straks meer daarover. En verder in deze Zeeland Nu. Celstraffen voor zedendelinquenten. En de strijd is losgebarsten. Goedenavond. Het was een spannende dag in Breskens. 200 mensen moesten vanmorgen hun huis uit vanwege de ontmanteling van een vliegtuigbom. De bom was in maart al gevonden en de afgelopen weken bedekt onder een dikke laag met zand. Met uiterste precisie werd de bom ontmanteld en verplaatst naar Oostburg om tot ontploffing te brengen. Maar toen 3, 2, 1. bleek de bom leeg te zijn. We gaan naar Breskens, want daar staat Carlijn de Splinter, die het ontmantelen vandaag op de voet heeft gevolgd. Ja, Carlijn, dit was nou niet bepaald de uitkomst waar iedereen rekening mee hield. Nee, zeker niet. Iedereen stond hier vanmorgen op scherp. De wijk natuurlijk ontruimd. Mocht er toch iets met die bom gebeuren, dan waren er in ieder geval geen mensen in de buurt. De bom is hier ontmanteld, vervolgens naar Oostburg gegaan om daar tot ontploffing te worden gebracht. Maar ja, er gebeurde niets, want de bom was leeg. We hoorden wel een klein plofje, maar dat bleken explosieven te zijn om die grote bom mee aan te steken. Maar de grote explosie was er niet en daar baalde de EOD achteraf gezien toch ook wel een klein beetje van. Nou, de bom was niet gevuld. Dus wij hebben onze procedure aangehouden, ons eigen springstof op de juiste manier geplaatst en de bom aangevallen. Dat kunnen we gelukkig nog zien dat we het goed gedaan hebben. Alleen in Engeland zijn ze vergeten in 1944 de bom af te vullen met springstof. En dan krijgen we dit. Hebben jullie dat van tevoren niet kunnen zien? Nee, er zat wel een scheur in de bom, maar dat is niet een dusdanige scheur dat je zegt van daar zou heel de bom door leegspoelen. Dus nee, ze zijn hem echt vergeten te vullen en dat hebben wij niet kunnen zien. We hebben in ieder geval iets van een explosie kunnen zien, maar wat doet dit met jullie, met de EOD, dat het toch niet ontploft is? Ik vind het een enorm unieke ervaring. Ik denk dat ik een van de weinigen ben die een lege bom heeft opgeblazen. Ik heb het nu ongeveer 40 keer mogen doen. Ik heb het nog nooit meegemaakt. Ik heb ook geen verhalen dat het ooit gebeurd is. Dus wat dat betreft is het wel weer een uniek stuk waar we dan wel bij aanwezig zijn geweest. Maar het liefst had ik ook gehad dat het met een grote knal tot een einde komt natuurlijk. Maar helaas, het is niet anders. Ja, hij heeft het dus niet eerder meegemaakt, Carlijn. En dat terwijl er toch vaak genoeg explosieven in Breskens en omgeving worden gevonden. Klopt, de EOD is sinds 2020 al zo'n 280 keer opgeroepen voor explosieven hier in Breskens, maar ook in Nieuwvliet. Dat waren niet allemaal zulke grote bommen zoals deze, maar ook kleine explosieven. Dus ze zijn hier in Breskens wel wat gewend. Dus ja, niemand heeft hier ook echt wakker gelegen vannacht. Voor de veiligheid, alles natuurlijk, ja, kan altijd iets gebeuren. Het is een bomming, het is een bom dus. Jullie gaan ervan uit dat het allemaal gaat goedkomen? Ja, dat denk ik wel. Ja, ik ben niet bang voor. Nee. Het is niet de eerste keer, hè. Het is hier nou meer gebeurd. Hè. Ja. Nee, dat zit goed. Ja. Mocht zo'n bom onverhoopt afgaan en je doet geen terpconstructie eromheen bouwen, ja, dan heb je veel meer schade aan gebouwen, aan gevels, ruiten, etc. Dat vliegt er dan allemaal uit. Je moet het een beetje zien als een brandverzekering. Je hoopt nooit dat je huis in de brand vliegt, maar als het gebeurt hoop je wel goed verzekerd te zijn. En vandaar dat we deze maatregelen vandaag hebben getroffen. Bewoners konden terecht in het MFC De Korre en daar zat de sfeer er al goed in. Goed geslapen vannacht? Ik wel hoor, als een blok. Ik lig daar echt niet wakker van. Hoe vroeg? Tegen 8 uur. Dus moest er speciaal voor opstaan. En mijn wekker zetten. Wat vond u daarvan? Vond niks. En straks lekker terug naar huis. Wat is het eerste wat u gaat doen? Op de bank zitten. Want die stoel ben hier zo hard. Ja, ook belangrijk. Carlijn, hoe laat kon deze mevrouw weer op haar eigen bank gaan zitten? Ja, toen de bom uit Breskens onderweg naar Oostburg was, mochten de mensen hier in Breskens weer terug naar hun eigen woning. Dat was tegen een uurtje of 1. Ja, achteraf gezien moesten ze eigenlijk helemaal hun woning niet uit, omdat er eigenlijk niets aan de hand was met die bom. Maar ja, veiligheid voor alles. En achteraf gezien is de EOD toch ook wel blij dat alles met een sisser is afgelopen. Ja, en jij kan ook weer je bank op. Carlijn, dankjewel. De politie heeft nieuwe aanknopingspunten in het onderzoek naar de woningoverval op de Kanovijver in Vlissingen in 2008. Door nieuwe technieken is met DNA-materiaal dat toen is gevonden een profiel opgesteld van een van de 2 daders. Als een verdachte wordt opgepakt is makkelijk te controleren of die erbij betrokken was.
De politie heeft het onderzoek naar de overval heropend om te voorkomen dat die verjaart en hoopt nu op de gouden tip. De Westerschelde-tunnel is vanavond en vannacht in beide richtingen afgesloten. Ieder jaar gaat de tunnel een nacht dicht voor groot onderhoud. Veiligheidssystemen worden getest, asfalt wordt geïnspecteerd en het tolplein wordt schoongemaakt. De afsluiting start om 7:30 en vanaf 5 uur morgenochtend is de tunnel weer open. Verkeer wordt omgeleid via Antwerpen. Gaan we naar de rechtbank in Middelburg. Want een docent en een voetbaltrainer zijn veroordeeld tot respectievelijk 2 en 5 jaar celstraf. De docent voor het verkrachten en aanranden van een 14-jarige leerling. En de trainer is veroordeeld omdat hij jarenlang jonge voetballers stiekem filmde in de kleedkamer. Ik bespreek beide zaken met rechtbankverslaggever Mercy Kamermans. Laten we bij de voetbaltrainer beginnen, want die zaak zorgde voor heel veel onrust. Ja, en dat komt natuurlijk omdat die man bij meerdere voetbalclubs in heel Zeeland heeft gewerkt. Dus heel veel mensen hebben daarmee te maken gehad. En dat komt allemaal naar boven dat hij filmpjes van die kinderen heeft gemaakt. Nadat een jongen aangifte heeft gedaan van seksueel misbruik, dan gaan ze natuurlijk ook zijn gegevensdragers onderzoeken. En dan vinden ze dus ontzettend veel kinderporno. En die man heeft dat voornamelijk zelf gemaakt met zijn telefoon in kleedkamers van de voetbalclubs, onder de douche, na het voetballen. Er zijn in totaal 500-600 jongens gefilmd. En ja, de rechtbank neemt het de man gewoon ontzettend kwalijk dat hij zijn positie als trainer heeft misbruikt. En als je dan later achterkomt dat dit allemaal is gebeurd door jouw voetbaltrainer, dan kan ik me heel goed voorstellen dat het een deuk heeft gegeven in het vertrouwen. En dat dat ook wel tot heel veel angst en onzekerheid heeft geleid binnen al die gezinnen. Omdat die natuurlijk alleen maar bezig zijn met de vraag, ja, wat is er eigenlijk allemaal gebeurd met dat beeldmateriaal? Ja, laten we verder gaan bij die vraag, Mercy. Wat is daar allemaal mee gebeurd met dat beeldmateriaal? Ja, de dader heeft meerdere keren verzekerd dat hij dat niet verspreid heeft. En de politie heeft daar ook geen enkele aanwijzing voor gevonden. Ja, er werd 2 weken geleden 7 jaar geëist. Hij heeft nu 5 jaar gekregen. Vanwaar dat verschil? Dat heeft met meerdere dingen te maken. Onder meer met het feit dat de rechtbank heeft bepaald dat de periode waarin hij die strafbare feiten pleegde wat korter is. Daarnaast speelt in positieve zin voor hem mee dat hij spijt heeft betuigd, dat hij alles heeft bekend en dat hij ook al regelingen heeft getroffen met de slachtoffers voor schadevergoedingen. Ja, dan was er nog een zedenzaak. Een 51-jarige oud-docent van het Pieter Zeeman Lyceum in Zierikzee. Hij krijgt 2 jaar cel, waarvan een half jaar voorwaardelijk voor het verkrachten en aanranden van een 14-jarig meisje. Maar daar was aanvankelijk 6 jaar geëist. Vanwaar dat verschil? Ja, het is een behoorlijk verschil inderdaad. Nou, dat komt omdat de rechtbank heeft gekeken, dat doen ze altijd, naar andere vergelijkbare zaken in het land en wat daarvoor straffen zijn gegeven. Het kan natuurlijk niet zo zijn dat iemand in Groningen een veel lagere of hogere straf voor eenzelfde soort feit krijgt als iemand in Middelburg. Dus dat is eigenlijk de voornaamste reden. Het is wel zo dat de rechtbank weliswaar een lagere straf heeft gegeven, maar ze hebben wel in tegenstelling tot wat het OM wilde een verplichte behandeling ook gevraagd voor de man. Ja, de verdachte moet gedurende 3 jaar nadat hij vrijkomt zich houden aan verschillende voorwaarden. Hij wordt onder toezicht gesteld van de reclassering. Hij mag geen contact zoeken met het slachtoffer. En daarnaast moet hij verplicht een behandeling volgen voor zijn alcoholprobleem. De psycholoog heeft vastgesteld dat er een ernstige stoornis is in het alcoholgebruik. En de rechtbank vindt ook zorgelijk dat hij gedurende al die strafbare feiten regelmatig onder invloed was van grote hoeveelheden alcohol. En de rechtbank wil niet dat het vrijblijvend blijft dat hij een behandeling gaat volgen. Ja, kan je stellen dat zijn alcoholverslaving hierbij een rol heeft gespeeld? Dat heeft zeker meegespeeld. Daardoor vervagen natuurlijk grenzen. En dat is in dit geval ook gebeurd. Het is overigens zo dat de man ook niet alleen maar seksueel misbruik heeft gepleegd met dat 14-jarige meisje, maar hij heeft ook een seksuele relatie gehad met een 15-jarige leerling, nog voordat het gebeurde met dat andere meisje. Alleen die leerling heeft geen aangifte gedaan, dus dat is niet meegenomen in deze zaak. Maar de rechtbank rekent het hem heel zwaar aan dat hij gewoon tot 2 keer toe een seksuele relatie is aangegaan met iemand die ongeveer 36 jaar jonger is dan hij. Ja. Kan hij naast het uitzitten van zijn straf gewoon weer aan de slag als docent? Nou, hij heeft ook een beroepsverbod gekregen om docent te zijn voor minderjarigen. En dat is voor 10 jaar, dus voorlopig kan hij nergens aan de slag. Mercy, dankjewel. En zowel het OM als de verdediging hebben in beide zaken 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. De waarschuwing voor de poepbacterie in het water bij het badstrand in Rittem is ingetrokken. De afgelopen dagen waarschuwde de provincie daarvoor. Vooral mensen met een slechte gezondheid moesten oppassen. De bacterie kan voor koorts en diarree zorgen en ook kun je er misselijk van worden. Uit de nieuwe test blijkt dat de waterkwaliteit weer op orde is. Rijkswaterstaat onderzoekt nog hoe de bacterie in het water terecht is gekomen.
Mensen op banenjacht moesten vandaag in Terneuzen zijn. Want in het Scheldentheater lieten 70 werkgevers zich van hun beste kant zien om nieuwe werknemers aan te trekken. Keuze genoeg, want de banenmarkt trok bijna 1200 bezoekers. Het is weer meer dan andere jaren. En we zien dat het aantal bedrijven wat deelneemt en ook het aantal bezoekers dat op zoek is naar een baan elke keer blijft toenemen. De onrust in de wereld en de zorgen over de economie zijn nog niet terug te zien op deze banenmarkt. Ja, het blijft per moment aankijken hoe dat gaat. Maar als we kijken naar de banenmarkten die wij op dit moment organiseren, dan zien wij dat het aanbod aan vacatures en aan de mensen die in ieder geval op zoek zijn naar een andere baan steeds blijft groeien. De komende weken is de Grevelingendam het strijdtoneel voor basisschoolleerlingen van Goeree-Overflakkee en Schouwen-Duiveland. Kinderen uit groep 7 en 8 maken daaruit welke school er met de meeste punten naar huis gaat. Het is onderdeel van het nieuwe evenement Eilandstrijders, waarbij kinderen door spelletjes te doen punten kunnen verzamelen voor hun school. Het is vooral te maken met samenwerken. Zo net hebben ze een katapult gemaakt, moesten pijl en boog schieten. Straks gaan ze nog met kano's het water op. Er zit er ook een puzzelstukje in, dus we moeten ook nog echt denken en samenwerken. Het is eigenlijk een soort expeditie Robinson in het mini eigenlijk, dus kan je het wel een beetje zien. Uiteindelijk neemt de beste Flakkeese school het op tegen de beste Schouwse school in de finale. Maar de winst is eigenlijk niet het doel van het evenement. Het doel is eigenlijk om kinderen ook van het andere eiland met elkaar kennis laten maken. Dus van Schouwen-Duiveland met Goeree-Overflakkee. Want we zien dat na groep 8, vooral de scholen vanuit Bernisse de kanten, die gaan naar het middelbaar onderwijs, naar middelbaar harnis. Dat kennismaken met elkaar is wel gelukt, maar of daar ook nieuwe vriendschappen uit zijn ontstaan? Nou, eigenlijk niet, want ze zijn best wel vervelend. Alleen een beetje jammer dat die anderen heel onsportief zijn, man. Ja. Nou, dat worden nog een paar hele gezellige dagen daar, want Eilandstrijders duurt nog 4 weken. 30 juni is bekend wie er met de winst vandoor gaat. Hier en daar viel er vandaag een bui bij een stevige wind uit het zuidwesten. Het werd maximaal 20 graden vandaag. Morgen start ook nog met een bui en ook wat zongelukkig. Kans op regen zal blijven morgen, dan weer bij maximaal 19 graden. De wind blijft ook krachtig uit het zuidwesten. Donderdag ook nog steeds regenachtig en tegen het einde van de week wordt het weer wat beter. Maar helemaal droog wordt het nog niet. Nou, vrolijk nieuws. Tot zover in ieder geval deze Zeeland Nu voor vandaag. Volg ons online om op de hoogte te blijven van het laatste Zeeuwse nieuws. Voor nu in ieder geval een fijne avond en graag tot morgen.